Zit er wat bij van familie? Was nog echt zien worst? Nou, waar ik heel graag heen wil is Nieuw Skitteren. We bouwen heel vaak voor de eeuwigheid. En tegenwoordig hoeft dat helemaal niet. Onze verlangens en onze wensen die verhoren zo snel de laatste tijd. Dus ik vind het vol interessanter om voor de tijdelijkheid te bouwen. Dingen die makkelijk weer oorkes breken en die nou aansluiten op onze behoeftes. En die zulke folies die jou daar heel veel inzicht in. Van hoe kun je tijdelijk toch kwalitatief goed bouwen. Oh, sorry. Het krijgt iets te licht detailleerd. Het is juist al eigenlijk in die spanbanden net matten. Maar ja, dat is natuurlijk net hier geen funderen in het duingebied. En het heeft natuurlijk ontzettend waait. Dus dat ben ik echt de windvangers hier. Ik vind de achterkant mooier. Wat dan? De achterkant is aansprekender. Oké, maar wat vind je van deze man? Maar wat is zo bijzonder aan die achterkant? Dit wil je maar herinneren. Dan? Ja, nou ja, hier in het duingebied, herinneringen van vroeger, de campings op eilanden, die worden toch wel kenmerkt door de waartenten, wist je wel? En die zus hier aan de achterkant is die farm. En het geheel komt mij heel bekend voor, want ooit is op een wereldtentoonstelling van een Russische architect is voor het Philips paviljoen. Wacht even, het is een kreks van die Russische generaals, die hebben van zulke hele hege petten, dat die wel een beetje... Ja, misschien is die Russische architect destijds daar wel heel erg door geïnspireerd geweest, omdat dat weer zijn jeugdherinnering is. En misschien die architecten die dit nou ontworpen hebben, is misschien de waartent wel hun jeugdherinnering. Een combinatie van de waartent en Russische generaalspetten. Ja. Oh, prachtig. In Zweden heeft in het bos heeft dus ik een boomhuttenhotel. En die omjouwing daar in Zweden, daar zitten ze echt maar van ja, er gebeurt hier niks, er is hier niks. En toen hebben ze die boomhutten. Lokale mensen hebben toch begin al die kunstenaars vregen om boomhutten te bouwen waar mensen dan in kunnen logeren, als een soort met bed en breakfast. En dat is een doorslaandgevend succes. De hele wereld wil daar sliepen. En dat ben ik ding, dat is zo inspirerend wat ik leuk is voor u om van te leren van wat willen we maar die Waddenkust. Wij natuurlijk net bomen, maar we zoeken bijvoorbeeld in oude gemalen of in gemaaltjes zoeken we hele mooie bed en breakfasten op hele bijzondere plekken kunnen maken. Ja, dit is wel heel mooi. Het is een Lietsboortje eigenlijk, hè? Die verbinding is dan mooi, hè? Hoe dat dan die twee dingen bij elkaar komen, hoe zo'n sluiting dan zit. Zo primitief.